Een coole griet die oog heeft voor stijl, die houdt van dansen en zingen. Een totaalpakket noemen ze dat. Hier is Elisabeth. Next to me. De kleinste van de drie en met haar 10 jaar de allerjongste van Team Sean. Maar wel een grote zangeres. Laat jullie horen voor Eva. Hij is de enige jongen in zijn Zumba-club en ook nu wordt hij geflankeerd door twee meisjes. En ik denk niet dat hij het erg vindt. Hier is Nathan. Come on, hè. Ze zingen Feel It Still van Portugal, The Man. Can keep my hands to myself. Think I'll dust them off, put them back up on the shelf. In case my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Voor deze battle. Amai, het was fantastisch, echt waar. K3, wat vonden jullie ervan? Ik vond het geweldig. Ja, hè? Oh, deze battle, het ging gewoon helemaal los. Echt geweldig om naar jullie te kijken. Jullie zijn echt geboren op het podium, entertainers. Jullie hadden de hele zaal mee, echt heel erg knap. Ja, en toch even om te zeggen, wauw, Nathan, jouw stem. Ik had dat... Ik had dat even niet verwacht. Ik begon ze in die hoogte en ik dacht, wow. En ik dacht, oké. Maar dat bleef gewoon even goed. En ik dacht, cool. Echt top. Maar de andere ook, hè? Ja. Yes. Jullie drie mogen echt zo trots op jezelf zijn. Echt waar. Jullie hebben alle drie super gezongen, super geperformed. Ik geloof niet... Juist die danspasjes, ze heb geleerd. Dit was gewoon puur gevoel, volgens mij. Hè? Klopt.
Ik vind trouwens ook dat jij trots op jezelf mag zijn dat je zeg maar dit met 14-jarig en nog geen 14 jaar dat je dan dit zeg maar hier neer kan zetten, echt waar. Top. Merci. Allemaal aan hem te danken. Sticker voor jou iemand bovenuit, Gers. Er steken er voor mij twee bovenuit waardoor ik dat niet ga zeggen. Oké, we houden het spannend. Laura. Ik vond het echt zo leuk om naar te kijken. Ik was even vergeten dat ik in mijn voice tool zat en ik dacht even dat ik een ticket had gekocht voor een concert. Wauw. Yeah. Ik vond het zo leuk. Gert hoort niet zeggen wie er voor hem bovenuit steekt. Marten was al verbaasd van Nathan. Ik wil toch even zeggen dat ik heel zwaar onder de indruk ben van Elisabeth. Complimenten voor jouw team, want dit was een hele straffe battle, hè? Ja, ik vind het zo fijn. Ik denk dat jullie dat ook wel fijn vinden om nu zo overladen te worden door complimenten, hè? Of niet? Ja. Toch? Tuurlijk. Maar ja, alleen wat een fantastisch traject. Er zo wekenlang voor werken, want dat hebben jullie echt gedaan. Eva, de jongste van mijn team, maar sowieso wel een van de coolste dames. Oh, zo blij dat ik jou heb leren kennen. Zo'n coole griet. Je hebt een prachtige stem. Ik denk dat je dat soms zelf maar half beseft, hoe goed dat jij al zingt om zo jong te zijn. En ik weet dat je heel toffe ouders hebt, maar anders had ik je zo geadopteerd. Echt waar. Ja, Nathan, onze springend veld. Want als je je afvraagt, Gers, van waar komen die moves? Ik geef wel graag als coach wat aanwijzingen, maar ik laat ook graag wat vrijheid voor eigen interpretatie. Zeker als het Nathan betreft. Want ik weet nog, voor jij wist welk nummer we gingen doen als battle, vroeg jij mij, zeg Sean, één vraag. Ik had toch kunnen dansen, hè? Ik zei, oh, Nathan. Dat komt in orde. Je gaat die Zumba-moves meer dan boven kunnen halen. Elisabeth, Liesje voor de vrienden. Ja, je hebt zo'n naturel, de manier waarop je zingt, maar ook waarop je beweegt. Het klopt altijd. Het is nooit te veel, het is net genoeg. Het was maar bijschaven dat ik moest doen. Nooit echt grove, met de grove borstel daardoorheen. Dus ook voor jou, ja, dikke proficiat. Echt geproficiat aan jullie drieën. Kom eens allemaal dicht bij mij staan. Want dat is allemaal goed en wel, die mooie woorden. Daar genieten jullie ook echt van. Maar jullie zijn natuurlijk heel erg benieuwd naar wie er naar die halve finale mag. Hè? Sean, wie neem jij mee? Ja. Jullie weten dat ik moet kiezen. Ik hoop dat jullie die drie lachenbekken blijven nadat ik gekozen heb die ik ken. Want dat verdienen jullie alle drie. Maar ik ga verder naar de halve finale met... Liesje. Ik ben zo trots op jullie allemaal, maar ik vind het echt. Oh, die gaat heel fijn. En dan die twee. En nog een fantastisch applaus voor Eva en Nathan. Jullie zijn te gek. Jullie zijn allebei te gek. Echt waar. Man. Oh, ik heb genoten met... Zeg, kijk, geniet daar eens van. In al dat publiek. Allemaal voor jullie. Fantastisch. Super. Nog een heel veel dikke merci.